De 76-jarige Henny Jildeda maakt het ook goed 24 uur quilten. Dat binnen lappenstof die ook kon naaid worden. Een hobby die het uitroen is ta een liedse verslaving. 25 jaar lang, toen was ik ziek. En toen werd een oude mevrouw, werd ik heel vaak mee naar concerten en ze gingen. Maar dat was een quiltster van oud. En toen zei ze, ik vind dat ik wel quilten leren. Dat krijg heel veel contacten enzovoort. Ik maak je mooie quilt voor die en dan maak je een kersenmaatje. Ik zei, Griesman, ze zei, we doen het toch met jou, we verslaafd. Ze had dus gelijk gekregen. Een hobby dat je ook een soort unijtinken matte. Want hoe bedenk je nou alle keren een onderwerp voor een quilt? Om een hand van een gedicht, een lied, een gesprek, een foto, bedenk het maar. Dan denk ik, daar kan ik een quilt van maken. Henny Jildeda had zo'n 100 quilten. En dat is te volle. Ze zet eerst alles op de foto voor 2 grote fotoboeken. En dan is het tijd om dingen uit te delen. Nou ga ik zo vreselijk vallen. Ik kan er zelf net vallen met mij. Ik moet opruimen, laten we het zo zeggen. Ik ga aangewonnen hier nog in Hommerts, Jutriep, een tentoonstelling houden. Vorig jaar in Mantrum. En zo kan je nemen. Maar ik ga zo vallen dat ik zei van, er ben mij alle keer om, ja, wat willen zij graag van mij hebben. Dan mag je neven en nichten als vrienden, dat kan me alle keer niks schillen. Die mag je alle keer wat hebben. Toen werden alle keer jonge lampjes. Toen moest ik zo meteen komen de goede herder. En toen had ik deze maken. En dat lampje, mijn skippenwol, et cetera. Natuurlijk ben ik verder met quilten, dat ben ik zeker van plan. Alleen nog misschien in een langzamer tempo. En wel kreeg ik inspiratie. Ja, dan maak ik een quilt, want ik ga 2 kasten vol lapjes.